De 6-jarige Tom Philips van Oranjewoud had de stofwisselingsziekte Jansky-Bielkowski. Tom kan daardoor net meer zelfstandig functioneren. Oordeel lang volgen we ouders André en Willeke en Tom. De kinderen van gewoon meisjes schokkende biel in het programma zitten. Ben je wakker? Hé man, wat lag je lekker te slapen? Heb je lekker Nou ja. Dit is Tom Philips, een normaal jonkje van 2 jaar oud. Ja, Tom is wel eens wat drok en ouders André en Willeke hadden de indruk dat haar zwansje wat meer een honnebieneke is als orenbeen in haar omjouwing. Tom's hierin ontwikkelt een bijzonder. Het is hutter in de afstilsteen. Het valt André en Willeke op dat Tom zo nou en dan wat in zijn eigen vrouwtje zit. Eind 2004 krijgt Tom zijn eerste epileptische aanval. En die aanvallen worden heel iets slimmer. Het wordt echt duidelijk dat Tom hem qua motoriek en taalgebruik minder vlug ontwikkelt als orenbeen en zelfs achteruit lijken te gaan. Wie is het jongetje? Dan Tom, en hoe heet je verder? papa En papa, maar hoe heet je dan? Tom, Vie? zit. Tom wat? Hey, Dan zwaai maar naar Tom. Hoi. hey. Hoi. Je ziet dat je kind slechter gaat lopen en je ziet dat je kind woordjes die hij kon ineens niet meer kan. En hij kon tellen tot 10 en zelf eten en alle dingen die gingen eigenlijk... Ja, als je hem een half jaar niet zou zien, dan zou je zien dat het ineens minder ging. Een jaar later komt het minder nice. Tom had de erfelijke stofwisselingsziekte Jansky-Bielkowski, ook wel bekend als Batten disease. Een zeldzame ziekte dat in Nederland maar 4 bijen lijden. Jansky-Bielkowski maakt het alle cellen in het lichaam stikken. Tom zal heel iets minder rennen, eten, praten en zien kennen. De levensverwachting voor bijen met deze ziekte is tussen de 8 en de 14 jaar. Papa! Ja? Ik heb bij papa steeds. Hoi. Doeg. Hoi. Nou kijk eens. Wie hebben we daar? Hey, wie hebben we daar? Hoi. Hoi Tom. Het is nog een hele tour, of net? Nou, best wel. Hij wordt natuurlijk steeds langer en zwaarder. En zoals je ziet, kan hij niet meer echt meehelpen zelf. Op naar huis, van Dijverbloeis grijden op het Jereveen naar Bontebok. Daar zitten de Philips natuurlijk in een recreatiewenning, zolang haar nieuwe huis in Oranjewoud nog net klaar is. Grote vent, hè? Ja. Een grote vent, hè? Grote vent, hè? Grote vent, hè? Je natuur is overleven en doorgaan, er wat van maken. Maar wij zijn met Tom alleen maar aan het inleveren. Hij eet niet meer, hij drinkt niet meer, hij loopt niet meer, hij zit niet meer. En normaal gesproken zeg je, ja, maar kijk dan naar de dingen die hij wel doet. Ja, maar raakt hij ook kwijt. En ja, accepteren, het valt niet te accepteren. Je moet je daarbij neerleggen. En dan praat je over een jongetje wat altijd vrolijk is en altijd druk bezig is geweest. En ja, we sluiten hem dadelijk aan op een voedingsapparaat, dan krijgt hij eten en we leggen hem straks in bed. En dan houden we hem nog even wakker tot 9:30, want als hij eerder slaapt, wordt hij vannacht om 2 uur wakker. En nou, je hebt zo'n ander leven. En als hij straks om 4 uur wakker wordt 's nachts, ja, dan moet ook iemand van ons er naartoe. Maar ja, we hebben nog wel, ik ga morgen wel weer naar het werk. En daar heeft natuurlijk ook invloed op. Wij zijn eigenlijk het afgelopen jaar alleen maar bezig geweest om de achteruitgang van Tom voor te zijn. Met al het regelwerk wat moest gebeuren. En soms zeggen we ook wel eens tegen elkaar van goh, emotioneel hebben we eigenlijk nog geen tijd gehad om dat tot ons door te laten dringen.
weer geen zin. Nee, geen zin. Hé, hier ga je wonen. Hé, Tom. Hier ga je wonen. De eerste gedachte die wij hadden was, dit moeten we niet meer doen. We moeten dit huis maar niet meer kopen. Maar toen dachten we, ja, als je nou een ander huis koopt, of je gaat dit huis helemaal aanpassen. Kijk, we waren, nadat we wisten hoe ziek Tom was, wisten we ook meteen dat Tom niet oud zou worden. En ja, dat is heel wrang, maar dan ga je zeggen van een aangepaste woning. Ja, is ook niet echt nodig. Dus hebben we gezegd van nou, dan gaan we dit nieuwe huis zo goed mogelijk als het kan aanpassen. En dat doen we dus door middel van een aantal trapliften en het bad op laten hogen en tilliften. En dat is gelukkig allemaal nu voor elkaar. Nou, €200 dan. €200. Wie biedt? Dus dat is €100 per handschoen. U kunt ook tellen. André en Willeke staan net alleen. Voor hun had de stichting Tom on the Move oprichten. Op deze fundraising wordt geld inzamelen voor een nieuwe bus. Ik vind u nog een beetje lauw. Neem eens een slokje. Deze stichting is eigenlijk oprichten uit irritatie en machteloosheid. En net omdat wij zo zin hier in een feestje. Wij hier een tocht van, als je een ziekte hebt, je hebt problemen, dan leven wij hier in Nederland. Denk, nou, dan wil je toch geholpen. En dan binnen toch ziektekostenverzekering en een gemeente die misschien iets voor je doen kan. Maar die doen wel iets, maar net genoeg. Tom die is jarig, Tom die is jarig, Tom die is jarig, hoera, hoera, in de gloria, in de gloria. Hyper de piep, hoera, hyper de piep, hoera. Een paar weken later viert Tom zijn jedje. Hij is 4 worden. Ik vraag me af hoeveel hij er zelf nog van mij krijgt. Hoe oors wie dat net doet er 12 waard. Hoera! Tom blazen. Wat zou je krijgen je doen? We zijn hier in het UMCG in Groningen. En we hebben een afspraak met neuroloog, dokter Boon. En hoe spannend is dat? Nou, het is spannend. Het is een bezoekje wat we een paar keer per jaar afleggen om te kijken hoe het gaat met Tom. En of we nog dingen beter kunnen afstemmen qua medicijnen en dergelijke. Om hem zo goed mogelijk alert te houden, zeg maar. Dus het is niet heel spannend, maar het is wel heel belangrijk. Hij heeft dagen zoals dit, dat hij vrij alert is, ogen open, dat hij op je reageert. Maar hij heeft ook wel dagen en nachten dat hij heel veel trilt en schopt en dat hij niet benaderbaar is. Ja. En dat vinden we toch heel jammer, nu we gezien hebben, heel kort geleden nog, dat hij ook nog wel dat hele alerte kan hebben. En geniet hij van wandelen of van wat zijn er voor dingen die je leuk met hem kan doen? Wandelen, Fietsen, autorijden. Ja, televisie kijken. Televisie kijken, dan is het alert eigenlijk. Tom. Hey. Koekoek. Slaap je weer? Hey. Het is nu wel weer ver weg, hè? Ja. Ja, die ligt ook zo lekker. André en Willeke hadden kaai van het nieuwe huis in Oranjewoud kregen. Maar voordat de verhuizen werden kind, maar het huis onpast worden voor Tom. Die wordt er een traplift geïnstalleerd. Hoe komt dat dan straks met dat stoeltje? Het stoeltje blijft gewoon overal horizontaal. Ja, hè? Ja. We noemen dat kalibreren op een bepaald punt boven. Dat is een nulpunt. Ja.
Er komt een datakaart in en er zitten tellertjes op de motor. Dus Ja. waar hij ook rijdt, hij meet continu waar hij is. Dus dan weet hij ook precies waar hij dus de stoel moet positioneren. Dat hij dan zo gaat, zeg maar. Dat hij gewoon overal recht blijft. Dus hij wordt niet gelanceerd. Hij wordt niet gelanceerd, nee. Gelukkig maar. We zijn ook heel blij dat hij er is, of dat hij er komt. Want het tillen van een jongetje van 5 die niet meer meegeeft, zeg maar, dat wordt steeds zwaarder. Wat kost het ook nou? Een nieuw grapje, denk ik. Het is vrij prijzig, inderdaad. Het is een bedrag tussen de 15.000 en 20.000 euro. Ja. En waar betalen dat? Dat wordt opgebracht door de gemeente en een aantal fondsen. Gelukkig, anders hadden we het zelf moeten betalen. Nou, en dit is de kamer van Tom. En zoals je kan zien staat er een hoog-laag bed. Zodat je hem op werkhoogte, zeg maar, kunt verschonen en dergelijke. En hier is nog een nieuw apparaat voor ons. En dat is een mobiele tillift. Die we dus ook kunnen gebruiken om hem in bad te doen. Ik moet wel zeggen dat het wel heel veel impact heeft, hoor. Je staat hier nu, je nieuwe huis, en ineens zie je al die hulpmiddelen, grote apparaten. En je denkt van ja, het is wel nodig om je kleine mannetje te kunnen verzorgen. Dus, maar ook heel confronterend. Heel confronterend, ja. Het kan niet anders en we zijn blij ermee, maar dat het op deze manier kan. Maar het is toch heel anders dan je had voorgesteld. Ja. Zo draait de molen, de molen. Zo draait die wieken, zo draait die wieken. Stomme grapje, ja. Ja, dat dacht ik wel. Hey. Alsjeblieft, hierbij de sleutel. En dan is het Sophia. De nieuwe bus die de stichting Tom en de Movie voor inzamelen had, is klaar. Nou, het is allereerst geweldig dat het gelukt is om met zoveel mensen geld in te zamelen voor deze mooie bus. En wat het voor ons betekent, een stukje vrijheid. We kunnen dadelijk gaan en staan waar we willen. We kunnen er met Tom op uit en samen hele leuke, fijne dingen doen. In de herfstvakantie zouden we lekker met z'n drieën naar Sauerland. We hadden inmiddels een bus gekregen van stichting Tom on the Move. Dus daar wilden we gebruik van maken. Wilden we even naar Sauerland, huisje gehuurd. Alleen toen kreeg Tom een longontsteking. En heel vervelend. Toen kwamen we dus in het ziekenhuis. En dat was meteen 3 weken ziekenhuis. En hij heeft heel veel last van zijn buik gehad. Hij heeft ook heel veel last van longontsteking. Ook nadat we uit het ziekenhuis kwamen, kwam die er eigenlijk niet uit. Hij bleef er toch last van houden. Ja. Je vent, ga even een snuitje opzetten. Nee, ga even een snuitje opzetten. 1 februari 2009. Thomas krijgt weer thuis naar voor de zoveelste keer in het ziekenhuislijn te hebben. Maar weer een nieuw apparaat. Dit André en Willeke haar maar mee rijden matten. Goed zo. Goed hoor, goed ademhalen vent, goed zo. Hier krijgt Tom een
longcocktail verneveld. En daardoor gaan zijn luchtwegen meer openstaan eigenlijk. Tom heeft niet genoeg kracht om goed te kunnen ademhalen. En alles wat mee kan helpen om zijn ademhaling te bevorderen, dat gebeurt nu onder andere door vernevelen. En je kinderen nou eigenlijk dus net met zonder zoals ze kennen? Nou, ik denk het niet. Nee, ik denk dat het inderdaad nu een extra hulpmiddel is. Er komt steeds iets bij om het leven comfortabel te houden, ja. Vast nog 1, 2. 1, 2. Zo, Tom, grote vent, hè? Hoe is het? Hey. Nou ja, je ziet het. Hij is nu heel vrolijk. Maar hij is intussen dus wel blind. Nu, hij reageert er nu niet meer op. De vorige keer dat er opnamen gemaakt waren, had hij nog tunnelvisie. Kon hij alleen nog voor hem uitkijken. Hij ziet nu niks meer. Je kunt merken dat als we hem nu voor de televisie zetten, of zoals we nu lekker aan het praten zijn, dan is hij vooral aan het kijken waar het geluid vandaan komt. En hij oriënteert zich nu meer op geluid. Hij kan niet meer zien. Dus ook als wij willen praten met hem, ik hou hem nu echt vast. Ik hou hem ook beet. Ik heb hem op schoot. Ik heb veel meer intens contact. Ja. Daar zijn we nu goed mee bezig nou. Hey. Hey. Voor mij is het 1 avond in de week even loskomen van thuis op een positieve manier. En met vrienden samen lekker ontspannen bezig zijn. En wat het leuke van Jonge is dat wij in de loop der jaren elkaar heel goed hebben leren kennen. Dus je weet ook van elkaar wat je aan elkaar hebt. En je kan jezelf zijn. En er is een ongeschreven regel die heel prettig is. En dat is Willeke, die is in het koor om te zingen. En ik ben er ter ontspanning. Dus er wordt in principe niet gevraagd, hoe is het nu? Want vandaag is het anders dan morgen en weer anders dan volgende week. En men weet dat als ik erover wil praten, dat ik dat wel aangeef. Dus voor mij is het soms ook lekker even net doen alsof er niks aan de hand is. En dat is natuurlijk niet zo. Maar het is soms wel fijn dat het kan op die manier. Net weer vrij dan die was, en al wist hij het niet meer. Even rustig ademhalen. Lijkt of het regent als altijd. Maar het regent. Hé, lieverd. Hé, lieverd. Tom. Tom, hier is mama. Een paar weken later gaat het net goed met Tom. De epileptische aanvallen worden heel iets slimmer. Tom maakt naar het UMCG in Grijns. Voor de artsen maakt je André en Willeke deze beelden. Dit is de 7e aanval op 1 dag. Oh, lieverd. Oh, lieverd. Nee. Wat gebeurt er toch steeds? Alle maanden later leidt Tom nog hield het in het ziekenhuis. De epileptische aanvallen binnen dreig te onderdrukken. In het UMCG tref ik net André en Willeke, maar Anja Lont van het Tom-team. Didi, zullen we nou wat vertellen? Nee, zullen ik nou wat vertellen? We hebben met 6 mensen en maar alle wat verschillende achtergronden, maar in dat toch proberen we een beetje de ouders te ondervangen. En dat we een beetje af en toe een paar hoekers deel komen, daar wat zorgtaken ondernemen. Dan zoals dan zo wat ondervinding hebben met zieke bijen, maar hoe springt Tom daaruit? Ja, nu krijgen ze alles zieke bijen. Het is natuurlijk altijd ongrijpend, het bloedt moeilijk. Ben als je achteruit te gaan.
En ja, het eerste wat je bieden kan is toch nog zo fijn mogelijk voor een meidje. Dat je voor zo'n heel gezin toch zo mooi mogelijk een meidje kunnen machinaal. Dat het draagbaar blijft. En hoe besjust ook van afstand wat het met ouders doet? Ja, nou een prot. Ja, ik kun je lang en breed op praten, een prot natuurlijk. En ja, wat wij proberen een beetje samen met ouders te bewaken is dat er toch een balans blijft tussen, zoals het zo mooi klinkt, de draaglast en de draagkracht. Ja, dat ze het volhouden kunnen, dat je machinaal toch deze tijd zo optimaal mogelijk houden. In minder dan geen tijd was alles nog veel viezer. En ze zelf ook, en Smeerkees ook. Oh, dan maar weer in bad, zei ze. Arone weekend. Tom is weer thuis. De behandelingen in het ziekenhuis had net een soort verbetering op smieten. En daarom had André en Willeke besloten Tom weer naar huis te helpen. En daar gaat het de laatste dagen aardig goed mee. En is er ook rond voor andere dingen, zoals de weblog. Die weblog, hoe belangrijk is die, Willeke? Heel belangrijk. Eigenlijk steeds belangrijker geworden, omdat het onze wereld een stukje groter maakt en andere mensen in staat stelt om met ons mee te lezen en te leven. Dus in die zin is het heel belangrijk. Is het ook wat therapeutisch voor je? Ja, denk ik wel. Want ik schrijf ook heel veel berichtjes op de weblog onder de noemer willeke.nu. En daarop schrijf ik gewoon wat ik voel en hoe ik iets beleef. Wat heel anders is dan wanneer je kind gezond zou zijn. En ik vind het moeilijk om me kwetsbaar op te stellen. Maar dankzij die berichtjes kunnen mensen toch ook zien wat er echt in dat geval in mij omgaat. André oordeel je lien toen zei je van emoties die kunnen we eigenlijk haast niet terugdringen laten. Wist dat nog? Ja. Is dat nog steeds zo? Ja, een vader van een ander ziek kindje, die heeft gezegd van ja, eigenlijk het enige wat je nu hebt is je ziet je zoon heel langzaam sterven. En toen ik dat las dacht ik van goh, ja. Ja. Dus ja, dan dringt het wel door. Want jij net zo goed, we gaan wel gewoon door. Maar ja, we merken wel dat we bij bepaalde dingen moeten we nu toch ook nee gaan verkopen. We hebben gewoon niet meer de energie. We houden ons hartstikke goed, het gaat ook hartstikke goed. En je hoort mij ook niet klagen, want Tom geeft ook heel veel. Het is echt, het is nog steeds het mooiste jongetje van de hele wereld. Maar het besef begint wel door te dringen, ja. Nu zijn we op zoek naar het poortje of het klepje of hoe je het ook moet noemen, waarachter zijn glimlachje verstopt zit. Want dat is het grootste geschenk wat hij ons kan geven nog. Dat is een heel lief, klein, voorzichtig glimlachje om zijn mond, waarmee hij ons zegt van papa, mama, ik vind jullie lief en ik vind het fijn om bij jullie te zijn. En we hopen dat we dat klepje nog weer vinden. Wat zeg jij? Wat is er aan de hand? Wat?